De snie is Joertoordijs vooral verantwoordelijk voor meer heftige tafereeltjes. Toch wordt rondom in de provincie rekening houden met de oerlest die te verwachten waarsomstandigheden vannacht en morgen brengen zullen. Voor Rijkswaterstaat hebben we 12 inspecteurs langs de dik. En de ondernemer had 60 auto's in totaal kunnen inzetten worden. Maar alleen nog maar stro en een 20-tal auto's. Ik denk dat wij zo'n 60 combinaties toch de hele provincie op het dik hebben. En er wordt wat afwisselend, dus dat is denk ik een man of 80 die dan voor de Friese gemeenschap aan het werk binnen. Er wordt wel preventief struit, verder is het reageren op situaties. In de dieken, toch de hele provincie heen, hebben we together met Rijkswaterstaat zaken de meldpunten. Dan kunnen we zien hoe koud dat de dik is, of het de soort leidt, of het vochtig is. En aan de hand daarvan kunnen we bepalen of wij uitdrukken moeten als net. Wat is het slimste wat je verwacht überhaupt? Ja, de sneeuw doen, denk ik. Als het warm en sneeuw, als het las is, dan waait het omheen. En als er net op daar iets is en er riest er mijn gangsje van 70 kilometer in toer in, dat is vanzelfs heel gevaarlijk. En ja, het is maar correct wat er even plakken binnen en wat de sneeuw is. Dat kan heel verliefend wezen. Bouwmerken toch intussen goede zaken in sneeuwskouwers en struisoort. Dat begon eigenlijk begin deze week al. Het zout hebben we deel zetten en de sneeuwskouwers. En ja, meestal harde berichten toch wat in de gaten. Dus dat, die animo weer er al. En ja, vanmorgen ging het gelijk al los om door te horen. Dat, ja. Zoals je zegt, mijn collega is bijvullend voor de tweede keer al. Dus dat rent als een trein. De dikbeheerders krijgen gouders klachten van automobilisten die het verwachten dat alles samen van zijn kleermaker wordt. Ja, daar houden we wat last van. Mensen binnen het worden heel mobiel en verwacht je dat ze overal op alle tijden komen kunnen. En met die gratis hebben wij vanzelfs met ons mensen een paar uur nodig om te struien en de sneeuw van de dik te scoren. En dat is net meer als een computerspeeltje, dat je op een reset drukken kist en dat dan alles kin is. Daar hebben we een paar uur voor nodig. Automobilisten worden onred stadig te rijden en vooral geen struiwijn in te heljen.